voor de 88ste keer zonnefeesten. Dit is de laatste keer dat ik hier mag staan als voorzitter. Maar we hebben een hele goede vervanger kring. En dat is Wilco Strijdbos. De vooraan heb je kaarten kunnen kopen voor de muziek bingo. Alles wat je straks hoort aan muziek, moet je op een blaadje kijken. Zo'n blaadje en blauw zin. Ik weet niet of je dat klein beetje kunt zien. Degene die bingo heeft, krijgt volgens mij een redelijk grote prijs. Dus voor opleiding allemaal. Allemaal heel veel plezier. Dankjewel. Je hebt toch 7 jaar een hele mooie groep mogen coachen. Heb je leiding aan mogen geven. Van zoveel enthousiasme, zoveel drive dat er in Brigitte zit. Het is echt onvoorstelbaar. Wat is typisch Brigitte? Een aantal dingen heb jij denk ik ook met jouw 50-jarige verjaardag gehoord. Nou, creatief staat er bijvoorbeeld op, maar hele mooie woorden als geneugelijk, gezellig, een verbinder, een teamplayer, bevlogen. Allemaal woorden die voor jou betrekking hebben. Brigitte, ik mag je namens de 4 verenigingen, de voetbal, de tennis, de muziek en de volleybal, ontzettend bedanken voor de afgelopen 7 jaar. Ik denk dat ik ook mag bedanken namens de commissieleden van de OOC. We hebben nog een afscheidavond voor jou, dus we hebben nog wat veel in petto. En ik mag u allen vragen om een dag van applaus voor Brigitte. Goedenavond, mensen uit Rietmolen. Op een rietmolenavond. Wat houdt het in? Veel cabaret, zang, live muziek, practical jokes, iemand uit het buitengebied, sportieve prestaties en de wedstrijd Wedden Dat. Klap maar in de hand. Ik op de landbouw in de school, ik ga zingen aan de wet, want ik ben zijn dood. Ik ben niet op Veronica, winter zal ik show. Ik ben maar bonjon. School ben ik vol voor jong en sexy, sterren met vrouw in festival. Toen vond ik een mooie, dat is niet verlopen. Zit die wel zeggen dat ik volgelopen. En ik had er nog wel zo lekker genomen, maar eindstand is een fiets gestoken. Spring maar achterop en achterop de fiets. En ik weet nog niet wat we toen gaan samen, maar dat doet me ook helemaal niet. Zit maar achterop bij mij, dan gaan we samen weg. Dus jij gaat als het ware een virtuele race op die Alpe d'Huez voor ons doen. Af en toe schakelen we door naar jou. Je blijft daar fietsen en je gaat het doen in 1 uur en 7 minuten. Weet je dat zeker? Hij weet het zeker. Dames en heren, mag ik voor een startschot aanstellen zoals je hij op de fiets zit. 5 seconden na nu klinkt het startschot. En daar gaat hij dames en heren, moedig hem aan, zeker die eerste paar honderd meter, want die zijn het zwaarste hele parcours. U kunt het precies volgen, een parcours met 21 haarspelbochten. Ja, die liegen er niet om. In elke haarspelbocht staat de naam van een winnaar ooit in deze etappe van de Tour de France. Hetzelfde als op de berg. Het is echt allemaal een goede plezier. Als het goed is, kennen wij alle hoofdsteden van de wereld. Albanië. Tirana. Algerije. Algiers. Andorra. Andorra la Vella. Angola. Luanda. Antigua en Barbuda. Sofia. Burkina Faso. Burundi. Canada. Ottawa. Centra? Lima. Caracas. Sorry. Ja, hier moet ik heel streng zijn. Dus dat
beslissing. Helaas, en hier staat onze winnaar zonder inhamering. Jongen, geef elkaar de hand, want het was een geweldige competitie. Trufisia. Ja, ook Trufisia voor die geweldige prestatie. En Janneke, jij mag de gouden wereldbal uitreiken. Ja, dank u. Weet u waar het record bitterballen eten op staat? Het record staat, en dat is in 2015 bevestigd, op 103. Maar in 1,5 uur, dus in 1,5 uur. Ja, ik ga de 50 in 10 minuten doen. Tot de weddenschap geldt! Nou, hij heeft nu zoveel wat nummer. Dat is bitterbal 2. Je hebt maar 10 minuten hoor. 6, 5, 4, 3, 2, 1 en 0. Dank u heer, dank u, dank u. Daar gaat hij, daar gaat hij. En hij heeft het, ja, hij haalt het binnen zijn gestelde limiet van 1 minuut 7. Nou, ik heb het gedaan in 1 uur, 7 minuten en 49 seconden. Nou, daar kan Pantani, ja, niet meer op terugkomen. Maar jij bent erop teruggekomen, het oude record. Het dubbele, maar wel een enorme zet hier in Rivolo. Geweldig. Gefeliciteerd. En je hebt natuurlijk ook een prijs verdiend. Bij alles hoort hier de gouden fietsbel die eenmalig wordt uitgereikt. De wedstrijd vindt nu plaats. Wie? Kom op, wie is de snelste? Op tafel, handen op de rug, betekent winnaar. Moedig ze even aan van kleur, kleur, kleur. Ja! Ja! En hier staat Tim. De derde is door Tim neergelegd. En Michel die op een lichte achterstand nog probeert af te maken, betekent dat Tim de Wijtel de winnaar is van Rubikus neerleggen. Trufisia Blue Stick van de Rainbow. En daar is jouw prijs, de gouden racewagen. Iedereen bedankt voor de medewerking. Het feest gaat door tot een derde uur.